Oké, nu ga ik je leren hoe dat je wapens moet maken en al de rest eigenlijk. Dus dat is hier Whiterun, dus de eerste grote stad dat je tegenkomt eigenlijk. En hier eigenlijk alles dat je kunt doen om eigenlijk te beginnen met jezelf een beetje up te graden, als het ware. Dus op deze bank hier kun je je armor versterken. Dus je ziet het hier, versterkt je armor. Dus mijn armor in plek van 62 wordt het. Plek van 45 wordt het 62. Dus dat is je armor verbeteren. Ja. Hier verbeter je armor. En daar verbeter je je zwaarden en al je wapens. Goed. En hier maak je je armor. Dus de armor is al eigenlijk op voorhand ja, een beetje gebouwd. Dus je kunt er eigenlijk niet zoveel aan veranderen. Dat eigenlijk wel een beetje een spijtige zaak is. Maar ja. Goed. Ik heb nu heel veel armor. Maar in het begin kun je juist leather, steel, imperial, studded en iron doen. Dus dwarven kunnen nog niet, orkjes kunnen nog niet, ebony kunnen nog niet, dragon kunnen nog niet. Goed, dat kunnen we allemaal nog niet. Waarom kunnen dat nog niet? Nou, we gaan nog een keer terugkeren naar de skill tree. Dus dat is heel handig, vind ik. Als je een warrior wilt worden, dan moet je zeker gaan voor goede armor. Dat is heel belangrijk. Dus ik ben naar smithing gegaan. De smithing is heel goed. Dus, als je niet weet in wat je moet investeren, investeer maar van eerst keer in smithing. Gewoon wat punten in smithing. Dus begint zo, steel smithing. Versterkt, dus je kunt veel beter smitten. Dus je kunt veel beter maken of dat eigenlijk is. Hè. Dus je kunt het twee keer sterker maken of dat al is. Dus dat is al vrij goed. Je kunt dwarven smithing maken. Wat dat heel. Allee, dwarven smithing staat. Dus het is steel smithing. Dan heb je dwarven smithing. Dan heb je orcish smithing. Ebony smithing, Diadric smithing en Dragon smithing. Goed, mijn armor is Diadric smithing. Is heel sterk Diadric smithing. En je kunt het twee keer meer improven, dus je kunt het twee keer verbeteren. Dus dat is al heel goed, Diadric smithing. Ebony smithing is ook al heel goed. En Orcish is ook al goed. Dragon armor is ook goed. Waarom? Ja, je moet er niet zoveel voor doen eigenlijk. Goed, maar kijk, dat hier is heavy armor. Heel dat stuk is heavy armor. En je wilt gaan voor light armor, dan moet je deze kant hier op gaan. Dus elvensmitting versterkt. Dus je kunt dan elven armor maken en elven wapens. Advanced armors, dus scale en plate armor. En glass armor. Dus glass armor en wapens, dat is ook heel mooi eigenlijk. Maar dat doe je voor light armor. Ja? Dus daar weet ik niet zoveel van. Maar ik ben gegaan voor heavy armor. Kan ook gaan voor light armor. En dat hier in het midden, dat zal ik hier zoiets uitleggen. Dus dat puntje. Goed. Dus we gaan een beetje armor een keer proberen te maken. Hoe verbeterde uw skill in armor? Wel, je maakt dingen. Het beste dat je maakt is een iron dagger. Oké. Wat heb je nodig? Je hebt een iron ingot nodig en je hebt leather nodig. Leer en iron kun je normaal zien kopen. Bij je kunt dat vinden of je kunt dat kopen bij je ja, dus bij de vrouwen die hier in de winkel liggen. Maar die komt nu niet omdat het 's nachts is. Goed. Je kunt dus iron, dus dat is het eerste dat je kunt maken, iron. En wat moet je maken? Gewoon heel de iron daggers maken. Dus wat heb je ervoor nodig? Juist een iron ingot en wat leather strips. En zo gaat je levelde heel snel. En kun je snel nieuwe dingen maken, zoals eenmaal dat je dat hebt gemaakt, dus eenmaal dat je iron gemasterd deed, kunnen studded, dat kon eigenlijk al. En dan kunnen Imperial maken, dat is ook niet zo sterk. En Steel, dat is ook niet zo sterk. En dan Leer, dus Leer, dat is Light Armor. Dan kunnen Dwarven Armor maken. Dwarven is het eerste dat we gezien hebben. Dus Armor is al heel sterk, het weegt wel veel, maar goed. Dus dat zijn de wapens dat je kunt maken. En ze tonen iedere keer wat je nodig hebt. Dus je hebt Leather Strips nodig, 1 Iron Ingot, 2 Dwarven Metal Ingots en 1 steel ingot. Ja? Dus je ziet het iedere keer. Je hebt verschillende wapens. En als je die wapens gemaakt hebt, dan kunnen ze nog een keer verbeteren op dat tafeltje dat je er juist tegen toont. Dus dat is die mace. Hè? Dus dat is dat redelijk zware wapen. Dus dat is een schild, een zwaard, een axe, warhammer. Goed, dat is dwarven. Dan daarboven staat er orcish. Dus orcish, ook op dezelfde manier, met armor. Een battle axe, heet boots,
Je hebt een bow, je hebt een dagger, je hebt een gauntlets, ja, helmet. Ze dragen ook een helm van ork. Ork, mace. Oké. En dan heb je dragon, want dragon is eigenlijk minder sterk op Diedrich. Wat je daarvoor nodig? Dragon skills en dragon bow. Hoe dat je dat vindt, je krijgt dat bij uw, als je monster, allez, als je draak vermoord, krijg je dat. Ja? Dus, zo zie je, dat zijn al de dragon equipment. Dan heb je Diedrich. Ik heb Diedrich. Dus dat is Diedrich armen. Dus kijk, je kunt er ook normaal zien mee ronddraaien. Je kunt kijken hoe dat eruit ziet. Dus een Diedrich Battle Axe. Dus dat heb ik ook. Boots. Dus dat zijn Diedrich Boots. Dus dat zijn de sterkste armen. Dus dat is de sterkste armen die er is. En dat is mijn zwaard. Dus dat is een greatsword. Vrij handig vind ik persoonlijk. Dus je hebt ook een scheld, je hebt ook een zwaard, kleine zwaarden. Dat zijn die axes. Dus die axes zijn ook vrij goed. En dan heb je de Warhammer. Dus dat is het zwaarste wapen. Maar het doet het meeste damage van al. Ook die wapens kunnen weer verbeteren eenmaal dat ze gemaakt zijn. Goed. Er is één ding dat ik je nu nog niet vertelde. Kijk, je ziet hier. We gaan terug naar steel. Naar iron. Om die daggerkens te maken, moet je iron ingeten en leather strips. Goed. Hij weet nu dat je aan leather strips komt. Normaal gezien kun je die kopen en die iron kun je ook kopen. Dus wat doe je? Gaat naar hier. En zo van die dingetjes komt er overal tegen. Dat zijn dan een betaling raar. Je gebruikt dat en je kijkt of dat je leer op zak heet. Dus je klikt hierop en dan kijkt je, ja, ik heb leer. Of als je hide heet van beren of van dieren dat je gejaagd hebt, kun je er leer van maken. Dus je duikt erop en dan zegt hij yes, maar ik kan dit nou doen. En dan kunnen we er leather strips van maken. Dus je maakt eerst leer. En ik zeg yes. En nu, dat leer dat je gemaakt hebt, kun je er leather strips van maken. Dan zeg ik yes. En die leren stripjes heb je nodig om alle items armor te maken. Maar je hebt natuurlijk ook heel veel verschillende soorten metaal dat je nodig hebt. En dat kunnen we normaal gezien allemaal kopen in de smid. Maar de smetsen is duur. Goed. Dus, kijk, ik kan like, alles maken van ebony. Dat is like, een axe van ebony. Dus dat is een gigantische, dus een vrij zwaar. Dus je ziet, heet ebony ingots nodig en leather strips. En als je dan kijkt voor dwarven, dan heb je iron ingots en dwarven metal ingots nodig. Als je kijkt voor steel, dan heb je steel ingots en een iron ingot nodig. En Orkish heeft iron ingots en auriculum ingots en leather strips. Maar dat zie je allemaal. Kijk, ik ga dat een keer tonen. Ze zeggen nu dat je het deed of ze zeggen dat je het niet deed. En dat staat bij misc hier. Dus daar, dat soort dingen kun je leer maken. Hier. En dat is een dier. Ja. Ja. Dat is like malachite. Met malachite maak de light armor en verbeter de light armor. Silver ingot kun je gebruiken voor juwelen te maken. En dat is lekker een steel ingot. Ja? Ik heb geen iron ingots voor het moment, maar het staat er iedere keer bij wat je mee hebt. En dat staat bij misc. Goed. Dus als je zwaarden wilt verbeteren, ga je hier naartoe. En dat gaat hij wel doen voor dat. Dus kijk, ik kan nu blijkbaar mijn Ebony Battle Axe verbeteren. Ik ga dat doen. Zie je hoeveel sterker dat hij wordt? Ik verbeter het en ik zeg create. En dan zeg ik yes. Voilà. Nu heb ik een Ebony Legendary Battle Axe gemaakt. Allee, verbeterd. Goed. Wat doen we nu? Nu dat we dat gedaan hebben. Dan gaan we nog een keer terug naar de skills. Dus nu smitting, ik heb je gewoon uitgelegd hoe dat ongeveer in elkaar zit, wat je er ongeveer mee moet doen. Je hebt ook verschillende mijnen, waar je dingen kunt vinden. Die mijn zal ik ook een keer doen. Normaal gezien situeren die mijn zich hier eens. Dat is de belangrijkste mijn. Gloombound Mine. Daarin kun je ebony ingots vinden. En daarmee kun je de sterkste armor van het spel maken. Dus je kunt er naartoe gaan, je kunt er naartoe reizen.
En dan zagen we, ah kijk, ik heb er een paar gepakt. Dus je gaat er gewoon in. En je begint dat te mijnen. Ja? Dus ja, dat is niet zo moeilijk, hè. Goed. En dan keer je terug naar Whiterun met het ding dat je gehaald hebt. Zie je die dingetjes hier? Dat wil zeggen dat mijnen zijn. Dus daarin zitten er meestal metaal. Metaal dat je kunt gebruiken om te smitten. Dus hier zie je metaal. Hier, hier. Hier, dat zijn allemaal mijnen dat je eigenlijk kunt ingaan. Maar, kijk, deze hier is vrij belangrijk. Zie je, gaat in een rechtstreeks lijn met Whiterun. Dus die dieren is vrij belangrijk. Daar zou je eigenlijk eerst voor moeten gaan om je zotte ding te in. Want dat kost redelijk, dat kost echt veel. Zeker als je nog niet ervaren bent. Goed. Bon, nu heb je geleerd over smitting. Ja? Dat is een van de dingen die je moet leren. Goed, volgende. Skills. Dus je weet wat dat smitting is. Je weet nu wat dat heavy armor is. En hoe belangrijk dat is. Wat dat allemaal ongeveer betekent. En dan zijn we gekomen bij enchanting. Enchanting vind ik heel belangrijk. Dat zal ik je de volgende keer uitleggen. Goed, want daar hangt redelijk wat van af. Joep.